Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joert werd mij een bijzondere gast onder de tafel. Maar die tafel zit dit keer net in een Omroep Friesland studio. Ik ben al reizen naar Delft, want de man die bij mij hier zit, zal de Vredejaner bij City Proms optreden met zijn band. Ik had over Ronald Snijders. Hij is eigenlijk zijn hele leven al bezig met muziek. Op zijn zonde hier hij zijn eerste dwarsfluit al. En daarna had hij een heel soort successen viert. Onder oren mij de boy Edgar Pries. Hij zit nog ridder, begreep ik. En hij heeft meer dan 60 albums uitgebracht. Reden genoeg om eens even bij hem om tafel te praten over de muziek en zijn grote passie. Want dat gaat volle verder nog als muziek. Bedankt voor uw gastvrijheid, meneer Snijders. Ja, Ik zal maar niet het Fries doorgaan. nou, dat wil ik het even in het Surinaams zeggen. Dat zou wel gelijk. Maar wie breed ik gevaarlijk voor dit programma DC. En dat ik helemaal uitleven. Maar voor tak naar wie lekker winnen van boy Edgar Prijs. En mi van play een mooi pokoe te mi door Leeuwarden naar mijn band. Ik ben heel blij dat je helemaal uit Leeuwarden bent komen interviewen. En ik bereid me voor op een heel leuk optreden met mijn band in Leeuwarden. Het City Proms. Ja, we gaan een beetje terugblikken op uw muzikale leven. We gaan naar het heden kijken en natuurlijk naar het optreden ook op City Proms. Laten we daar even mee beginnen. Met wat voor band komt u naar Leeuwarden toe? Ik kom met een bijzondere Ronald Snijders band. Nee, laat me zeggen. Ik kom met de Ronald Snijders band in bijzondere bezetting. Normaal bestaat mijn band uit 6 muzici. En nu zijn het ergens rond de 15. En dat heeft te maken met de Boy Edgar Prijs die ik heb gewonnen. En met die grote bezetting heb ik ook opgetreden in het Bimhuis. En ga ik ook optreden op 9 juli op het Noordzee Jazz Festival. En dus het is heel leuk om dan met die band op City Proms in Leeuwarden op 23 juni op te treden. Ja, want u heeft al vaker met deze band wel opgetreden, maar het is ook wel weer exclusief zo. Exclusief. Het verschilt in wezen niet met de kleinere bezetting, maar de uitwerking is anders. Je hebt andere geluiden. Mijn normale band is bas, drum, fluit, dus gitaar, keyboard, saxofoon en percussie, zoiets ongeveer. En die grotere band heeft daarna nog ook mondharmonica, hobo, bariton, saxofoon. En zo kan je doorgaan. Als ik uw cv een beetje doorlees, dan denk ik ook dat die vrijdagavond op City Proms, dat er van allerlei verschillende stijlen weer aan bod komen? Of houdt u het op één stijl dit keer? Nee, mijn muziekstijl bestaat uit meerdere stijlen die wisselwerken. Dat is een beetje, daar kennen we u ook van. Hè? Zoveel mogelijk combineren, heb ik het idee. Ja, en het is ook nog onvoorspelbaar bij mij, omdat ik niet van allerlei te vaste afspraken hou op het podium. Dat is voor de meer klassiek gerichte muziek is het heel begrijpelijk. Maar ik ben van huis uit een improvisator in de muziek, een jazzartiest. En ik wil dus niet dat mijn muziek helemaal vast ligt. Want het beleven in het nu, ook in de wisselwerking met het publiek, in dit geval het Leeuwardens of het Gronings publiek, zeg ik het goed? Fries publiek, ja. Fries, heel erg, sorry. Het Friese publiek, dat is toch wel een aparte belevenis. Terwijl daar ik in het verleden blik op 2 hele leuke optredens in de Harmonie in Leeuwarden. Ja. Dus ik heb mijn bars, ik maak mijn bars nat.
Hoe werkt dat? Want heel veel improviseren dus. Ja. U wilt vrijheid. Hoe doe je dat met een band van 15 mensen? Nou, we hebben heel veel gecomponeerde muziek. Ja. Maar die muziek wordt in de realiteit gegooid. Als je met een auto van welk merk dan ook moet rijden op in de stad of buiten de stad, dan heb je nog altijd de weg die je rijdt en hoe je daarop reageert. En zo heb ik het ook met mijn muziek. De muziek wordt niet uitgevoerd ongeacht de weg waarop ik rijd, in dit geval het publiek of het podium. Ik pas het aan en ik wissel erg graag met mijn muzikanten en met het publiek ter plekke. En dan plotseling een nummer dat zou komen niet zo geschikt zou zijn, dan sla ik het over. Of dan kort ik het in, of dan geef ik andere solo's. Maar die muzikanten weten het van mij, dat met Ronald Mieke deze dingen niet afspreken. Hij is echt geen waarhoofd. Het is een concept van kunst. Ze weten wat ze kunnen verwachten. Ja. In Ja. dat opzicht. Ja, mijn bassist kan zomaar een solo krijgen, waar hij nog nooit hoefde te soleren. En dan moet hij het doen. Ik hou niet van, ja, maar ik moet me voorbereiden. Dan moet je niet met mij spelen. Maar dan moet je elkaar wel heel goed kennen, denk ik. Hè? En vertrouwen ook. Ja, ja. Mensen als, ik vergelijk mezelf daar niet mee, maar mensen als Miles Davis hadden ook die manier van musiceren. Niet alleen maar noten en break spelen, maar vooral ook het ter plekke oproepen van de spirits of music. Dat kun je ook alleen doen met hele goede muzikanten. Ja. De mensen die u meeneemt, hoe bent u aan hun gekomen? Zijn dat muzikale vrienden of heeft hij auditie laten doen? Of? Het kunnen muzikale vrienden zijn, dat zijn het bij mij best wel vaak. Maar het gaat ook om beroepsmuzici die hun vak kennen. Kijk, muziek is niet alleen maar een verheven beroep, wat het toch wel is, want aan alle hoven heb je muziek gehad. Ook in het Nederlandse Koningshuis, aan het Koningshuis zijn belangrijke muzici verbonden en wordt een belangrijke plek voor muziek ingeruimd. Maar muziek is ook een vak, het is een ambacht. Als je moet worden geopereerd en die arts of die chirurg kan niet, dan moet het door een ander kunnen worden gedaan. Met andere woorden, muziek is niet alleen maar een vak dat exclusief aan één persoon ligt, maar het is ook een beetje loodgieterswerk hoor, muziek. Je moet weten waar het om gaat, liefst kunnen lezen en kunnen voldoen aan de vraag die aan je wordt gesteld. Net als hoe je architectuur hebt of zo. Dan heb je nog wel altijd dat het ene individu, Karel Appel of Rembrandt, het op zijn eigen manier doet. Of Stevie Wonder, mijn grote favoriet. Maar daarnaast zijn er een aantal mensen die in dit geval onder Stevie Wonder werken. Die moeten doen wat Stevie wil horen. Het kan niet anders. Bent u streng als bandleider? Nee, maar wel, ik eis wel inzet van mijn muzikanten, maar niet streng. Nee, maar wel straight heb ik het idee. Recht toe, recht aan? Nee, Nee? ook niet. Nee. Ze mogen binnen bepaalde maatjes doen wat ze kunnen doen. Maar het is wel onder mijn leiding, omdat kunst niet goed gedijt als er niet een richting aan is. Je kan wel allemaal gaan piepen en knorren op je instrument. Maar dan waait het ook alle kanten op. Ja, of braaf allerlei soort dingen lopen spelen. Maar zo werkt het niet in de muziek. De Beatles zijn de Beatles omdat er een bepaalde richting aan staat. Die zeker ook door John Lennon en Paul McCartney is aangegeven. En daarmee zeg je niet dat iemand als George Harrison waardeloos is. Maar we moeten eerlijk zeggen dat die twee die ik heb genoemd toch wel heel belangrijk zijn geweest. En bepalend, hè? Ja. Heel bepalend. Ja. Dat is de werkelijkheid. Nogmaals, muziek is niet alleen maar een verlicht ding. Het is ook gewoon een vak. Je moet weten wat je moet doen en je moet... en het is werk. U beheerst meerdere instrumenten, maar als je dan naar zo'n Cityproms gaat met zo'n grote 15-koppige band, Ja. is het dan 1 of 2 instrumenten die u gebruikt? Of Nee, alleen neemt u de in fluit. principe... Ja, alleen de Ik wil fluit? de fluit en een beetje zingen. Ja. Klaar. Dus omdat ik in mijn band heel veel waarde hecht aan de wisselwerking van andere instrumenten. Ik ben niet een mannelijke diva die voorop staat en de rest begeleidt mij rustig. Iedereen ga ik gelijk berechten. Iedereen krijgt een frontline plaats. En het is een heel andere manier van muziek beleven op een podium met mij. Iedereen staat onder hoogspanning.
Er zijn geen mensen die lekker op de achtergrond wat spelen bij mij. Die fluit, hè, die speelt al uw hele leven een hele belangrijke rol. Ja, Kunt u zich... Nee, ik heb het van mijn vader gehad, die dwarsfluit letterlijk, fysiek, dat instrument op mijn 15e. Maar waarom kreeg u die fluit? omdat ik toen al met fluit bezig was, blokfluit en later de dwarsfluit, een niet zo goede. En toen gaf hij me het. Maar de fluit is enerzijds centraal in mijn leven. Het is mijn toverstaf. Ik kan heel goed en heel snel emoties oproepen met de fluit. En niet alleen maar romantisch, maar ook heel funky of heel direct. En als ik op een afscheidsceremonie fluit speel, dan weet ik zeker dat de mensen weer in tranen zitten. Maar ook als ik voor kinderen speel op een schoolconcert bijvoorbeeld, of op Noordzee Jazz Festival binnenkort, dan weet ik het ook. Maar ik heb allerlei instrumenten die ik ook hartstikke leuk vind. Piano, percussion, een synthesizer, saxofoon die ik ook speel, maar boven alles gitaar. Omdat gitaar het is mijn vriend, het is mijn vriendin. Ik kan gewoon zitten tokkelen en dan heb je al muziek. Bij een fluit kan ik geen akkoorden spelen. Ja, ik kan wel met mijn stem iets doen, maar niet akkoorden spelen. En bij de gitaar is het zo heerlijk dat het zo dicht bij me is. En dat is tot op heden zo vanaf mijn jeugd. Ja, want over de jeugd gesproken. 6, 7, 8. Dat was de eerste keer al dat u een fluit Ja, zoiets, ja. probeerde? Of kon u hem redelijk snel bespelen? Nee, het ging. Het ging. Mijn vader gaf me niet echt les, maar het ging. En ik begon zo rond mijn 10e begon ik eigen nummertjes te maken. Nummertjes als Het Hondje. Of De Sombere Betrokken Lucht. Dan zie je als mijn 10 of 11-jarige een nummer schrijven, De Sombere Betrokken Lucht. Maar ik wou die verbeelding van geluid dus vastleggen in eigen composities. Wat voor fluit was het? Gewoon. Een gewone. Een gekke blokfluit, of weet ik veel. En had u les? Weinig. Ik ben een autodidact. Mijn vader gaf me les, maar hij zat meer dan me te smilen als hij me bezig hoorde. Van oké, die jongen gaat goed. Maar uw vader was ook muzikant. Laatst was zijn 100ste geboortedag. Hij is er niet meer sinds 1990, op 66-jarige leeftijd toen. Maar die was de vernieuwer van de Surinaamse muziek. Hij heeft Surinaamse muziek namelijk geschikt gemaakt voor de militaire kapel en voor symfonieorkesten. Daarvoor waren er hele grote andere Surinaamse componisten. Niet zoveel, maar er waren een paar, zoals Nicolaas Helstone. Maar die waren, ook vanwege die tijd waarin ze leefden, nog niet in staat om echt Surinaamse muziek te gaan maken met een orkest. Dat was toen not done. We hebben het over rond 1920, dat is een hele andere tijd. Dan willen mensen dat gewoon niet. Maar toen mijn vader dat begon te doen, begonnen mensen steeds meer hang te hebben naar het eigene. Ja, want hij heeft uiteindelijk toch ook meegewerkt aan het volkslied. Ja, hij heeft van het wel Suriname. ook gearrangeerd, maar dat is gewoon een formeel volkslied. Dat is nog waarschijnlijk gemaakt door een leraar of uit Groningen of misschien wel Leeuwarden. Ergens uit het Hoge Noorden. De melodie. Ta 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 na na na. God zij opo kondre man opo. Die melodie komt van een leraar die in Suriname was uit Groningen. Of Friesland. Ja. Maar hij heeft, uw vader heette Eddie. Eddie. Toch? Ja. Die heeft dus best wel aan de wieg gestaan van die hele muziekcultuur in Suriname. Ja. Je mag er niet te veel naar hem toetrekken, maar hij is de vernieuwer geweest. En de belangrijkste vernieuwer, want hij heeft de Surinaamse identiteit in de orkestmuziek gebracht. Vroeger waren het Europese marsen, Europese operette-achtige klanken. Een stukje van Gluck of van Beethoven. Of een mooie Radetzky-achtige maars. Tadadam, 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 pam, pam. Het was een koloniale tijd. Suriname werd overheerst en gedomineerd door Nederland. Het kon niet anders. Maar toen Eddie kwam, zo rond begin jaren 50, begon hij stukken te maken die met bijvoorbeeld de slavernij te maken hadden. Hij heeft een stuk gemaakt
over een witte vrouw die jaloers was en die de borst van een aantrekkelijke zwarte vrouw heeft laten weghalen om het te verminken. Ik noem maar iets op. En hij heeft hele mooie stukken gemaakt als met een titel Wie egi prisiri, ons eigen plezier, ons eigen ding. Begrijp je? Hij heeft stukken met Sranantongen titels gemaakt. Sranantongen Surinaams. En het is wel heel bijzonder. En in dat laatste kader vind ik het bijzonder prettig om dit concert in Leeuwarden te doen. Want degene die het Sranantongen het eerste heeft opgetekend is iemand uit Leeuwarden geweest. Een zekere Herlijn. Die heel veel van Suriname schijnt te hebben gehouden. En hij heeft dus het Sranantongen heeft hij dus als eerste opgetekend. En in de geschiedenis gaat dat in als het fragment van Herlijn. En daarom vond ik het trouwens jammer dat uitgesproken de Zwarte Pieterellen zich rond Leeuwarden afspeelde. Omdat juist Leeuwarden zo'n positieve rol heeft gespeeld in de geschiedenis van het eigen Surinaamse. Maar ik kan het goed maken. Goed zo, goed zo. Ja, want we kijken zeer uit naar het optreden. Zeker met die prachtige band die u meeneemt. Heeft u het van uw vader overgenomen? Of heeft u er gewoon sowieso een gevoel bij om die Surinaamse muziekcultuur? En volgens mij hebt u het nog Surinaamse kinderliedjes ooit opgenomen. Met andere woorden, u bent heel erg wel met die Surinaamse muziekcultuur bezig. Is dat een soort legacy van uw vader geweest? Zonder meer ook. Ja. Je weet, een mens is tot nu toe niet in staat om vast te bepalen waar zijn gedrag eigenlijk vandaan komt. Komt het van de ouders, of een indrukwekkende leraar, of een indrukwekkende vriend of vriendin? Of zit het in het DNA ergens heel verpakt rond alle genen zit er nog een ding wat we nooit hebben gezien. En we weten het niet. En zo weet ik het ook niet. Wat ik wel weet, is dat mijn vader van hele cultureel beslittende invloed op mij en talrijke andere mensen is en is geweest. Zijn gedrag tegenover culturen, niet alleen maar de Afro-Surinaamse cultuur, maar ook de Europese cultuur, want hij hield erg veel van Europese muziek. En hij heeft ook Latijns-Amerikaanse muziek in een band gehad. En daarvoor ook jazz. Zijn gedrag heeft mij geïnspireerd om niet in culturele grenzen te denken. Zoiets als alleen Surinaamse muziek is het allermooiste en de rest is er niks. Nee, hij heeft me geleerd om net zoveel waardering te hebben voor een leuk Hollands liedje als een leuk Surinaams liedje of Amerikaans liedje. Dus hij heeft me bevrijd van de beklemmende gedachte om alleen het eigene bovenop de agenda te zetten. En dat vind ik een belangrijker stuk bevrijding als dat hij mij veel les zou hebben gegeven. Want die fluit leer je wel spelen en het is niet zo'n moeilijk instrument. Oh, er is nog hoop. Nee, en een viool is veel lastiger dan een fluit. Ja, dat kan je rustig zeggen. Ja. Om heel goed te kunnen fluiten is het gelijk. Maar in het aanleren van een dwarsfluit of een blokfluit, nou, dat is niet te vergelijken met een viool. Een viool is echt lastiger. Je belandt meteen in positiespel. Dat wil zeggen dat je je vingers op een bepaalde manier moet verplaatsen. En het gaat niet zo als je in de eerste positie speelt op een viool, verschilt de afstand tussen je vingers als je in een andere positie speelt. Het wordt kleiner en dat moet je weten. En hoe je strijkt met vooral die rechterhand. Oh jee, dat is toch wel een ander verhaal. Maar muziek is niet gebaseerd op de techniek om het te leren of te maken. Muziek is gebaseerd op de verbeelding die het kan oproepen als je dat hoort. En dat kan een heel eenvoudig liedje zijn als op een mooie zomerdag, of twee kleine kindertjes, of there is a brown girl in the ring, tra la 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 la. Als het tot je verbeelding spreekt, dan is het klaar. En dan doet het ook iets met je. Dan doet het iets in welk opzicht dan ook. Maar dat het in je verbeelding spreekt, zit vreemd genoeg niet ingebakken in het muziekstuk. Er is toch een heel ander stuk magie dat bij muziek is dat het werkt. Dat lijkt tegenstrijdig op wat ik zeg. Maar muziek, kijk,
als ik een melodie zou hebben van da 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 dam pam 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 pa da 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 dam. Dat melodietje kan ik gebruiken als jij trouwt, maar ook als je bent, als je bent gestorven. Of als je vrolijk wilt doen. Of als je toch een beetje somber bent. Datzelfde melodietje kan voor alles. Maar taal, als je iets zegt tegen iemand, als je zegt ik heb honger, dan is die informatie heel duidelijk. Ik heb honger. Maar je kan ik heb honger niet in muziek spelen. Je kan wel zeggen, ik heb een muziekje gecomponeerd, dat heet ik heb honger. En met die informatie zeg je van, oh ja, ik voel wel iets, dat kan wel. Maar ik kan niet een melodietje spelen en dan doe en dan zeg ik, ja, waar klinkt het naar? En dat iedereen hetzelfde antwoord geeft. Dat bestaat niet. Nee. Muziek is heel abstract. En dat maakt het juist heel prettig om heel veel mensen te bereiken. Want omdat muziek heel abstract is het heel vrij. Iedereen mag zijn eigen beleving eraan geven. Een kind dat bij een nummer gelijk een beetje begint te springen, hoeft zich niet af te vragen van mama, mag ik nou springen bij dit muziekstuk? Nee, ze wil springen. Klaar. Het is een mondvol, maar ik wou het graag toelichten. Ja, en ik vind het heel mooi om te horen. Zeker op de manier waarop u er ook over praat. Een enorm muzikaal leven. Ik bedoel, gigantisch hoeveel vaak u al heeft opgetreden. U speelt ook al heel lang. Toch heeft u ooit een technische opleiding gedaan, hè, hier in Delft. Ja. Wat was voor u het breekpunt om toch muzikant te worden? Nou, je zou me eerst kunnen vragen, wat was het breekpunt om een technische opleiding te gaan doen? Want muziek is geen beroep. En dat blijkt tot nu toe nog geen beroep. Ja, het is een beroep. Ik ben beroepsmuzikus vanaf 1975, toen ik heb gebroken met die studie. Maar toen ik in Suriname, na het behalen van mijn middelbare school, gewoon de hoogste opleiding die je in Suriname kon hebben, voordat je naar de universiteit kon gaan, in de technische hogeschool, zei iedereen in akkoord tegen me van, ja Ronald, ik begrijp het. In muziek, ja, op feestjes spelen, ja, dat kunnen ze allemaal. En jij erbij, dat is misschien wel leuk, maar dat is het dan. Nee, ga een vak doen. Dan kan je in je vrije tijd muziek doen. En ik wil eigenlijk naar Amerika jazz gaan studeren. Miles Davis en dat soort dingen. Maar ik kreeg geen beurs daarvoor. Toen heb ik gedacht, nou dan kan ik naar Holland. Daar studeer ik een beetje weg- en waterbouw. En toen zag ik van, ja, je zou ook hier op het conservatorium gaan. Maar toen dacht ik, nee, ik wil geen Beethoven en Mozart gaan studeren op het conservatorium. Ik wil die Surinaamse jazz door willen blijven ontwikkelen. Dus dat vond ik niet erg om toen op de technische hogeschool te zijn. Maar op een bepaald moment toen ik al mijn vakken allemaal had gehaald en nog 2 oefeningen moest doen, een beton- en een staaloefening, brug gaan berekenen, zei ik van nee, dit gaat hem echt niet worden. Mijn moeder vond het natuurlijk jammer, maar ik ben toen gestopt rond 1975 en ben toen volberoeps geworden. Rond 1985, 86 heb ik toen op de Universiteit van Amsterdam heb ik muziekwetenschap gedaan. En daarin ben ik wel afgestudeerd met een scriptie over Surinaamse muziek. En toen was mijn moeder weer blij. Nou, en die connectie met die Surinaamse muziek en al die andere soorten muziek, die is er nog steeds. Hè? Dat is wel heel belangrijk voor u, om dat bij elkaar te houden. Die muziekculturen, verschillende, nou, van klassiek tot jazz, nou, noem het maar op. Ik kan niet anders. Nee. Ik kan anders, maar ik kan ook niet anders. Als ik anders zou kunnen, zou het niet echt zijn. Ja, het is cryptisch, hè. Maar dat is de werkelijkheid. Je moet iets gewoon in je hele natuur voelen. En dat ontdekte ik vooral zo toen ik rond de 20, 25 was. Het zijn belangrijke jaren. Ik zou tegen alle jonge mensen willen zeggen, die leeftijd tussen 20 en 35, dat is echt een geweldig deel van je leven. Want je bent wat je voelt. Het is een soort toppunt van je menselijkheid. Wat ik nu doe, ik ben nu al 72, is eigenlijk alleen maar dooruitwerken wat ik toen heb gehad. Ik voel me nog steeds 27. Ik ben nu 72, omgekeerd van die getallen. Maar dat was een beetje de basis dus? Ja, absoluut. Ik componeer nog elke dag muziek met het gevoel alsof ik rond de 27 ben. Gisteren hoorde ik nog Stevie Wonder, vandaar dat ik dit hier heb gezet in mijn stoel. Stevie Wonder, ja, staat hem Hij op. is voor mij het beste wat Amerikaanse muziek heeft voortgebracht. Dat is echt geweldig. Waarom ik dat zeg? Hij speelde alle instrumenten, dat heb ik ook. Hij nam alles zelf op.
Zijn teksten hebben een buitengewoon mooie impact. Het gaat niet over modder enzovoort. Hij zingt fantastisch enzovoort. Stevie Wonder is het voor mij. Het beste wat de Amerikaanse muziek heeft voortgebracht. Ooit live gezien? 1 keer, maar niet echt. Op Noordzee was niet goed genoeg. Vol en ja, nee, ik kon er niet bij. Maar het komt wel, hoop ik. Hij gaat misschien naar Ghana migreren, hoorde ik, naar Ghana. Omdat hij niet tegen het racisme in Amerika meer kan. En daar verkijken veel mensen zich nogal op. Want ze zien Amerika als een heel prachtig, machtig land. Maar de werkelijkheid, ik ben er 3 of 5 keer geweest, is niet zo leuk in alles, hoor. Nee. Het is ook racistisch gewoon. Dat is een ander ding, maar goed, dat is niet de... Nou ja, merkt u daar veel van in Nederland? Ook? Ja. Ja. In Nederland ook. Ja. Nederlanders hebben dat gevoel dat het niet waar is. Of ze vinden het een beetje geklets. Of misschien wel gezeik. Maar het is echt zo. En het is geen toeval dat die hele Pieter Baas discussie zich zo in Nederland manifesteert. Het Sinterklaasfeest is op zich een heel leuk feest. Ik heb het ook gevierd als kind van een militair, waarvan veel contact was met Nederland. Ik heb zelf nog een prachtige foto waar ik bij de Sint sta en de Zwarte Pieten. En ik was blij. Maar later krijg je toch wel met je voortschrijdende inzicht, krijg je dan toch wel het gevoel dat je dat moet gaan bijstellen. Net zoals vroeger vrouwen niet mochten werken of niet mochten stemmen. Dat vond men vroeger heel gewoon. En dat was ook op dat moment misschien niet zo erg, omdat je je daarmee inleeft. Later, in je voortschrijdende inzicht, ga je zeggen van nee, een vrouw mag ook stemmen. En een vrouw mag ook ze mag ook een lange broek aan hebben. En ze mag ook een hotpants aan hebben. Dus die dingen hebben te maken met dat je steeds beter gaat beseffen dat je de vrijheid van de mens niet alleen voor jezelf een kans moet geven, maar in de breedte moet toepassen. En dat ligt een beetje in de verdrukking. Er zijn fouten gemaakt in die hele Pieter Baas issue. En daar praten we nu niet over, maar ik haal het even aan. Nou, er zijn fouten gemaakt door zwarte mensen in de wijze hoe ze het hebben willen aanpakken. En er zijn fouten gemaakt in de witte mensen op de wijze zoals ze dachten dat ze dat terug moeten dingen. En als je mij vraagt, ligt de waarheid een beetje in het midden. In die zin van, het is een traditioneel ding, feest. En het kan worden bijgesteld, maar dat moet je stapsgewijs doen. Anders werkt het, hoewel je theoretisch gelijk hebt, gaat het niet werken. Heeft het uw muziekcarrière ooit in de weg gestaan? Nee. Ik ben een bruggenbouwer en daarvoor ben ik geridderd. Ik hou ontzettend veel van mensen, ook van witte mensen. Ik heb ook wel eens een relatie gehad met een witte vrouw, dat vond ik prima. Dus ik kijk heel anders tegen het leven aan. Ik heb het van mijn vader geleerd, die ook al heel vroeg voor prinses Beatrix een stuk heeft gecomponeerd. Toen ze in Suriname kwam, misschien 1958, zo 59 ergens. En hoe moet ik zeggen? Ik geloof in één ding. De mens is één ding. Ik heb aardig wat getoerd in een land of 20 bij elkaar. En dan zie je dat mensen eigenlijk overal ter wereld ongeveer hetzelfde zijn. De cultuur verschilt, de godsdienst verschilt, de mensenrechten situatie verschilt. Maar in de basis is een man, een vrouw, een kind, een kind. En willen we allemaal hetzelfde, toch? Je wil gelukkig zijn. Huisje, boompje, beestje, gelukkig zijn, een beetje knap eten. Ja, maar het is moeilijk. En het is gek, maar de wereld wordt... Toen je binnenkwam, zat ik naar AI te luisteren, Artificial Intelligence. De wereld wordt niet gemakkelijker, maar het wordt steeds moeilijker. En dat heeft niet te maken met de gewone mensen, want die willen meestal toch wel gewoon een ding doen. Maar de leidingen, die doen verkeerde dingen. En daar gaan mensen die niet de leiding hebben, houvast aan koppelen en dan gaat het fout. Is dat AI een bedreiging voor de muziekcultuur? Nee, maar de wijze zoals het wordt toegepast. Kijk,
je kan met alles leren omgaan. Je kan dingen waarmee je moet leren omgaan, ook kernenergie, niet een bedreiging noemen. Maar de mens kan een bedreiging zijn voor alles. Omdat heel veel mensen nog niet in staat zijn om respect te hebben voor de natuur en de medemens. En in dat ding scoort de mens vrij slecht, vind ik, als wezen. We denken graag dat we heel hoog zijn ontwikkeld, maar in de praktijk zijn we een gevaar voor onszelf geworden. En de artificial intelligence is daarvan nu, samen natuurlijk met kernenergie en andere dingen die potentieel voor wapens kunnen worden gebruikt, is heel gevaarlijk. De mensheid is nu een bedreiging voor zichzelf geworden. En daarom moet daar anders tegenover worden gestaan. Het is een moeilijke zaak waarover we praten. Voor muziek is artificial intelligence geen bedreiging. Nee, ik werk met computers. Ik neem het digitaal op. Ik kan het vanaf 1985 al. Eerst mijn Atari, toen mijn Mac, toen mijn Mac Pro. Nou zelf mijn mobieltje, ook een computer. Niks aan de hand, mits je in je brein en in je respectvolle houding tegenover de natuur en wat dan ook de boel in balans houdt. Het gaat om balans in het leven. Ja, dus vergeet de basis niet, de fundering. En de fundering moet puur blijven. Ja, maar ook de balans. Ja. Je mag iets gebruiken. Als je kookt, heb je een hoeveelheid zout en een hoeveelheid vet, een hoeveelheid zoet. En je moet een goede balans maken. Als eten te zout is het niet goed. Of verkeerde stoffen erin zetten is ook niet goed. Dus je moet een balans zien te vinden. Het is moeilijk hoor, dit waarover we praten. Eigenlijk is dat interview wat lichter bedoeld, neem ik aan. Maar, Nou, ik vraag u niet voor niks na. Dus het mag hoor. En ik vind het heel goed dat we het er eens even over hebben. Want ja, het speelt. En iedereen heeft zijn vragen erbij. We hebben nog geen antwoorden, maar de vragen... Ja, laten we in godsnaam vragen blijven stellen. Het zijn hele moeilijke vragen. Ja, en ik denk dat er geen weg terug is. Dat is namelijk een belangrijke constatering. Want die weg terug, als je die gaat beredeneren, is die niet mogelijk. Als je net gaat denken wel, van laten we de boel stopzetten en dan weer rustig zoals het vroeger was. Dat is een gedachte, dat is een wens, dat mag je uitspreken. Maar in de praktijk, het feit dat jij en ik hier zitten te praten, dat je een digitaal apparaat voor je hebt, een microfoon is ook een techniek. Het gaat uitzenden, dat gaat door de ether, dat is allemaal digitaal. Dat je in Amsterdam, hoorde ik net, al 170 camera's per vierkante kilometer hebt. Ja, die soort dingen, ze klinken niet leuk, maar je gaat die niet kunnen tegenhouden. Nee, hoe ga je ermee om? Dat is het. Hoe ga je ermee om? Ja. Hoe ga je met muziek om? Hoe ga je met talent om? Hoe ga je met ambitie om? U zei al even, de 20er en 30er jaren voor mij zijn ook heel bepalend geweest. Ja. Beetje de mooiste periode ook. Hoe speelde u op dat moment? Had u een vaste combo, een band? Want u ging de hele wereld over, hè? Nou, dat is de hele wereld. Nou ja, maar een deel. Ik ben in een paar landen geweest. Kijk, Maar had u een vaste groep? Nee. Ja en nee. Ik ben een ram. Ik kom van vernieuwing. En ik ben ook een beetje vast aan een honk. Bijvoorbeeld, ik woon al 50 jaar in Delft. 52 jaar bijna. Ja, want u bent heel honkvast wat dat betreft. Ja, maar van de andere kant kan ik in één keer verliefd raken op een andere muziek. Op een andere plek. Dat is bij mij een wisselwerking. En ik heb het woord al gebruikt. Ik heb daar een balans gevonden. En dat gaat goed. Ja. Maar ik hou van de uitdaging, moet ik je zeggen. Ik hou niet van... bijvoorbeeld dit jaar... bijvoorbeeld nu, deze maand... speel ik ongeveer 25 keer. En die 25 optredens verschillen allemaal. Dan met een kleine band, een grotere band. Dan als solist bij een orkest. Dan met leuke interviews zoals dit. Dan bij de Kitty Kotti. En bijvoorbeeld 1 juli speel ik bij de kraanslegging. Waarbij ook Willem-Alexander gaat zijn. Speel ik solo. Dat is toch een hele eer. Is dat dan een bestaanstuk? Of gaat u dat dan improviseren op zo'n moment? Of als de koning erbij is? Hoe bereidt u zich voor op zo'n optreden? Ik bereid me voor met een aantal traditionele
dingen die er zijn. En ook het aspect improvisatie wat ik noemde. Want ook als ik solo speel, is improvisatie van belang. Dus, en dat geldt ook niet alleen voor Surinaams, maar een paar Antilliaanse melodieën. Die ben ik al mee bezig te zoeken. En dan maak ik een mooie collage en dat speel ik. Ja. En ik weet niet of hij een krans gaat leggen en dat ik bij zijn kranslegging speel. Maar bij het kransleggingsgedeelte ben ik actief. En ik word ook op de televisie gewezen. Dus het wordt een mooie boel. Een mooie uitdaging. Ja, dat is wat leuk. Meer dan 60 cd's heeft u gemaakt. Ja, en ik wou toevoegen, ik hoop dat er toch wel een excuus komt vanuit zijn richting. Vanuit het Koningshuis bedoel je? Ja, want daar zitten toch wel veel mensen mee. Het is echt heel erg misgegaan. Ook in Indonesië, Nieuw-Guinea, de Antillen. En de mensen die dat niet hebben meegemaakt, die hebben een vrij eenvoudig beeld. Maar we weten allemaal wat in de Tweede Wereldoorlog is misgegaan. We hoeven maar aan kamp Westerbork te denken en al die vreselijke toestanden. Dat is dichter bij ons en dan zien we dat ook duidelijker. Vooral daar genoeg mensen van ons ook Joodse ouders hebben. Dus, en dit was minstens net zo erg. Dus dat moet, daar hoort een excuus bij. Ja, nou is er nog een onderzoek gaande, dus misschien wacht hij daarop of zou hij het nu moeten doen deze keer? Nee, daar ben ik het niet mee eens. Onderzoek tot daaraan toe, maar sommige dingen zijn zo evident dat je niet nog 10 jaar kan wachten. Je gaat niet tegenover de Tweede Wereldoorlog zeggen dat je nog wil aantonen of Joden hebben geleden of niet. Dat is evident. Het is wel duidelijk. Ja. Dus, daar moet je niet ingewikkeld over gaan doen. Nee. Toch? Nee. Ja, maar dat even terzijde hoor. Want nogmaals, ik hou van iedereen. En er zijn genoeg witte mensen die erg veel van me houden. En dat vind ik echt hartverwarmend. Bijvoorbeeld, ik speelde net in Rotterdam. En toen kwam een mevrouw naar me toe. En ze zegt, een Hollandse mevrouw uit Rotterdam. Die zegt, ik heb een LP van je mee. Dat is deze LP, dit is een CD van mijn LP hiervan. Ik heb hem 40 jaar geleden bij je besteld en ontvangen. En ik heb hem meegenomen met de vraag of je hem alsnog voor mij wilt signeren. Ze heeft veel stiften meegebracht. Het was een mevrouw van ergens rond de 70. Of ik die LP voor haar alsnog wil signeren. Die vrouw heeft mij dus 40 jaar lang in haar hart meegedragen. In het huis waarin ik op dit moment met je zit te praten. Ik heb het huis gehad dankzij een hele lieve Hollandse vrouw die bij de gemeente werkte in Delft. Die doorhad dat ik toen rond 1980 bezig was met de muziek. En ze zei, Ronald moet een goed huis hebben om zijn werk te kunnen doen. En ze heeft er persoonlijk voor gezorgd dat ik dit huis, waarin ik al 40 jaar woon, heb gehad. Met andere woorden, er zijn hele lieve witte mensen die ik koester in mijn hart. En er zijn ook witte mensen die mij koesteren in hun hart. En alleen op die manier hebben we een mooie wereld. Heeft u zo'n band ook met de muzikanten waar u altijd mee speelt? Ja. Kent u mensen die al 30, 40 jaar met u spelen? Ja, en ik probeer mijn muzikanten altijd ook uit te leggen dat ze een ontvankelijke houding naar buiten toe moeten zijn. Heel veel platen gemaakt. Ja. Is daar een rode lijn in te zien hoe je die plaat altijd opneemt en maakt? Of wisselt dat ook weer per plaat? Hoe je het aanpakt, hoe je het produceert, wie je erbij vraagt? Weet je, ik ben eigenlijk een kind in mijn artistieke ontwikkeling. En een kind, het kenmerk van een kind is dat het alles als heel logisch en eigen beschouwt. Omdat het later in een terugblik gaat zien dat er wel degelijk lijnen en sprongen zijn. Dat is bij mij dus ook zo. Ik vind het als heel vanzelfsprekend wat ik doe, maar later zie ik dat er soms sprongen zijn. Want ik zag, de eerste LP kwam in 77 uit. Ja. Alles zelf gespeeld, alle instrumenten zelf. Natural Sources. Ja. Waar heeft u die plaat opgenomen? In de studio, maar ook een gedeelte thuis. Toen nog, hier in Nederland? Ja, toen nog op mijn ander adres in de Hugo de Grootstraat in Delft. Alle instrumenten zelf gespeeld. En toen ben ik met ongeveer een derde van die opname naar de studio gegaan. Die overgezet en daar afgemaakt. Ja, dat is
We zitten nu bijna 60 albums verder. Ja. En werkt u nog steeds zo? Het wisselt. Wisselt. Ik heb een keer een jongen ontmoet die tabla speelde aan de man. En langs zijn hele body language, zijn spiritual language, zo wat zijn uitstraling, kon ik zien dat hij goed was. Ik heb om zonder met hem te oefenen uitgenodigd hier, in mijn werkruimte boven. En we hebben een hele LP opgenomen. Maar ik zit soms ook alleen in mijn eentje, painstaking, track voor track te spelen. Soms gaat dat heel snel. Dan weer met de hele band in een studio. Ik ga binnenkort met die 17-mans bezetting iets opnemen. Als het lukt, dit jaar nog. Dan kan ik soms in de studio, dan maak ik basisbanden en dan maak ik die thuis af. Het kan op allerlei manieren. Ja, want ik zag net bijvoorbeeld toen ik hier net binnenkwam een schrijfblok. Ja. En dan bent u met noten bezig. Dus, Ja. Componeert u aan de hand van noten die u opschrijft? Of is het improviseren? Dat is of ook werkt heel- u met demootjes bijvoorbeeld? Dat is heel verschillend. Ik maak zo muziek dat ik in de studio ga zitten en dan is er wat. Ik componeer vaak en graag iets van tevoren. Soms een half ding en dan maak ik het af terwijl ik componeer. Soms schrijf ik het helemaal uit en dan wil ik het echt zo horen. Of voor een big band ook. Ja, dat ligt. Deze plaat die ik in mijn hand heb, dat heet de Nelson en Josa Sessions, is over 5 jaar gecomponeerd door 2 producers met mij, die telkens een buitenlandse belangrijke persoon aan me koppelden in de studio, in een directe sessie. En deze plaat is heel bijzonder, is ook op LP, heeft een Edison nominatie gehad. Dus dat is heel bijzonder. Ik maak ook graag compilaties van reeds uitgebracht werk, zoals ook dit, 70, aan de hand van mijn werk. Ook zo 1970 tot 2020. Dit is die eerste, wat ik je wees. En het is zo'n LP-track compilatie. Kortom, gaat alle kanten op. Gaat alle kanten op. En ik hou wel van die uitdaging. Want ik kan soms plotseling iets heel leuks ontdekken en dan wil ik het doen. Want u had daar een beetje een overzichtscd bij. Over een behoorlijk lange periode. Ja, deze. Met andere woorden, bewaart u heel veel opnames? Ja, ik bewaar veel. Zoveel dat een expositie dat 2 jaar geleden aan mij is gewijd in verband met mijn 70ste verjaardag, is een grote expositie in Delft geweest. Het zijn 2 exposities zelf geweest. Eén in de etalage van de gemeente, omdat je toen de beperkingen had van corona. En een tweede, hele grote expositie, zeker 1,30 meter in een ruimte, met van alles. LP's, affiches, films, een huiskamer een beetje nagebouwd. Hoe is dat? Want ik bedoel, u leeft nog, dus u loopt eigenlijk door uw eigen geschiedenis heen. Ja. Is dat niet heel gek? Of juist Nee, niet? ik vind het leuk dat het is gedocumenteerd. Ja. Ik ben niet alleen van waarde voor mezelf. Ik heb ook een culturele waarde zo langzamerhand gehad. Het klinkt gek om te zeggen, maar als je bewust bent, dan zie je dat. Bijvoorbeeld, nog geen week geleden hoorde ik van de winnaar van de Nederlandse portretprijs in 3D, dat hij van mij een kop gaat maken in brons. En mijn vader heeft na zijn dood ook een kop in brons gehad. Maar ik kreeg het dus tijdens mijn levensdagen. En het mooie is, het is al de 3e kop die van mij is gemaakt. En dat vind ik prettig, omdat ik op die manier, laat me het goed zeggen, blij ben. Niet alleen voor mezelf, want dat is toch wel belangrijk voor een mens. Maar dat ik de Surinaamse cultuur zichtbaarder heb gemaakt. De waarde ervan en de ontwikkeling ervan. Is het in die context ook heel belangrijk geweest dat u de Boy Edgar prijs heeft gewonnen? U bent tot ridder uitgeroepen. Hè? Ja, Dus ja. erkenning persoonlijk natuurlijk. Ja. Maar ook de erkenning dus van uw Surinaamse verhaal, zeg maar. Dus. Ja, kijk, Simone Wijmans die het nieuws leest, of die Antilliaanse hardloper, ik ben zijn naam even kwijt. Ik weet wat je bedoelt. Ja, die hele vriendelijke Ja, man. ja. Nou, dat is allemaal leuk voor
voor die society waaruit je oorspronkelijk komt. Maar ook voor de verbinding van culturen waar ik het zo graag en vaak over heb. Dus, maar die waarde die moet tastbaar zijn. Als ik alles weggooi wat ik maak, dan is het heel lastig. En dus ik neem veel op. Ik had gisteren weer een paar schitterende muzikale ideeën. Ik heb er een paar opgetekend weer. Eigenlijk hoef ik niks meer uit te brengen, want ik heb 10 keer meer dan genoeg materiaal, maar zo moet je het niet zien. Die artistieke uiting is een drang, is een soort vulkaan die doorgaat. Dat betekent gewoon nog steeds 24/7 muziek, muziek, muziek en nog eens muziek. En ook aandacht voor allerlei andere dingen hoor. De psychologie, de filosofie, de levens van anderen, Stevie Wonder. Maar ook technisch en ik hou van kringloopwinkels, om maar iets geks te noemen. Daar ben ik heel graag in. Ik vind het heel leuk om te zien wat er allemaal op de wereld is. Lekker sneupen. Ja. Ja. Ik heb hier op die conga waar je naast zit, die heb ik in een kringloopwinkel gekocht voor 3 tientjes. Of op een kringloopmarkt bij Den Bosch. Ik was op het Jazzfestival Den Bosch en ik zag toevallig bij de plek waar we via shuttles werden gereden, dat het de dag daarna een grote kringloopmarkt zou zijn. Ik ben de dag daarna dus van Delft naar Den Bosch gereden en daar vond ik deze conga. Terug naar vrijdagavond, het Ceylon, zeggen wij op zijn Fries, Leeuwarden, Ljouwert, City Proms, het optreden van u met uw band. We kunnen van alles verwachten, dus jazz, ook gewoon Caseco, de dansmuziek waar u wel mee bezig bent. Ja, ik neem aan dat het groot publiek, hè. Als het groot publiek is, wil ik het publiek laten swingen. Je kan ook het publiek een adembenemend stil concert presenteren. Maar voor deze concerten kies ik toch voor om een stukje van het Surinaamse gevoel dat je ook in de jazzmuziek terugkent, namelijk de levendigheid, het improvisatievermogen, de combinatie van muziek en dans, om die toch wel te brengen. Dus het wordt een swingend concert met hele goede spelers. En ik zal zeker zichtbaar zijn, want ik heb er zin in. Wij ook, dankjewel. Dankjewel. In het Surinaam zeg je Grand Tangi, letterlijk grote dank. Grand Tangi. En ik wou nog even wat zeggen, als dat mag. Voor mensen die dus contact met me zoeken en ook die expositie van mij die ik in Delft heb gehad willen zien, is heel gemakkelijk. www.ronaldsnijders.nl. Ronald Snijders gewoon aan elkaar vast en met een lange ei en een S op het eind. www.ronaldsnijders.nl. Tegen dank. Grand Tangi.